Horeca en andere ondernemers vreesden het al. De harde lockdown wordt verlengd en dat is slecht nieuws voor bijvoorbeeld sportscholen. Goedenavond. De schrik zit er goed in bij een woonzorgcentrum in Voorthuizen. 90 coronabesmettingen zijn er, onder bewoners en personeel. Voorthuizen heeft een hele hechte gemeenschap. Ik heb ook vertrouwen in dat we met elkaar heel ver komen. En er is geen ontkomen meer aan. Zelfs al willen ze het niet, Scherpenzeel en Barneveld moeten één gemeente worden van de provincie. Ja, scholen langer dicht, horeca nog steeds op slot en alleen essentiële winkels open. De verwachting is dat tijdens de persconferentie die premier Rutte vanavond houdt, wordt aangekondigd dat de lockdown langer gaat duren. De overheid komt dus wederom met maatregelen om de verspreiding van het COVID-19-virus tegen te gaan. Sportscholen sorteren er alvast op voor, ook in Renkum. Ik geloof dat dit er super uitziet. Ook de sportscholen verwachten dat ze langer dicht zitten. En gaan ervan uit dat de lockdown verlengd wordt door het kabinet. Nou, we verwachten dat we nog steeds gesloten blijven, laat ik het zo zeggen. En dan in ieder geval voor 3 weken. En laten we hopen dat het echt bij die 3 weken blijft nu deze periode. Financieel is het echt een strop voor ons geweest het afgelopen jaar. We bestaan 47 jaar. En in al die 47 jaar is dit echt ons slechtste jaar by far geweest. Niet alleen financieel, maar ook het aantal mensen wat we verloren zijn in die tussentijd. Heel teleurstellend. Niet meer praten. Alleen maar werken. Je hebt niets nodig om lekker te bewegen. Een flesje water. Door de coronaviruscrisis worden sportlessen online gegeven. En dat zal in de toekomst ook blijven, want het bevalt. Het online aanbieden van lessen zullen wij blijven doen. De kwetsbare doelgroepen kunnen we op deze manier blijven helpen. En vergis niet, mensen die thuiswerken hebben op andere momenten in de dag tijd om te gaan sporten. Voel je die dijen? Fik erin. Het is allemaal vanwege corona en het stoppen van de verspreiding daarvan. Ja, daar heb ik respect voor. Laten we zorgen dat we met z'n allen nu even ons extra goed aan de regels houden. Laten we nu gewoon echt proberen door te pakken. Dan kan er ook meer, daar ben ik van overtuigd. Maar ja, we gaan niet bij de pakken neerzitten. Wij zeggen altijd maar zo, je kunt maar beter nu iets langer dicht zijn. En dan straks voor echt altijd open blijven. Dan dat we weer opensluiten. Shake hem! In woonzorgcentrum Nieuw Avondrust in Voorthuizen is een uitbraak van het coronavirus. Maar liefst 90 personen zijn daar besmet. Het gaat om bewoners en om medewerkers. En de schrik zit er daar goed in. Meer dan de helft van de bewoners hier is besmet. Als je terugtelt in de tijd is het ontzettend hard gegaan. 3 januari kwam de eerste besmetting aan het licht. Inmiddels hebben bijna 90 mensen het coronavirus onder de leden. Klopt, 59 bewoners, cliënten op dit moment en 28 medewerkers. En we moeten ons allemaal realiseren, is een momentopname. Mogelijk zijn er nog meer besmettingen. Er worden namelijk nog 180 medewerkers getest. 2 bewoners zijn als gevolg van de corona-uitbraak overleden. Voor medewerkers is dit een zware tijd. We kijken ook steeds naar elkaar van nou, die even naar achteren, die even een dag vrij. Want het is echt pittig. Mogelijk wordt er hulp van Defensie of het Rode Kruis gevraagd. Maar of die kunnen helpen is nog maar de vraag. Defensie heeft ook aangegeven, we kunnen niet alles. Het woonzorgcentrum is nu in lockdown. Bezoek is in ieder geval tot 25 januari niet mogelijk. Wel kunnen mensen in de hal spulletjes en kaartjes achterlaten voor hun vader, moeder, opa of oma. Ja, en dan de coronacijfers van de afgelopen 24 uur. Voor de 3e dag op rij is er een daling te zien. Er werden in Gelderland 645 mensen positief getest. En dat zijn er 101 minder dan de 746 besmettingen die het RIVM gisteren meldde. En in heel Nederland was er ook een lichte daling te zien. Er werden net iets minder dan 5000 nieuwe coronabesmettingen gemeld. Het is nog onduidelijk wat de oorzaak van de brand is die gisteren in woonzorgcentrum De Wielewaal in Zaltbommel woedde. Bronnen in en rond het tehuis zeggen dat het mogelijk een smeulende sigaret is geweest. Bij de brand kwam een bewoner om. Een zorgmedewerker moest naar het ziekenhuis. Het vuur ontstond op de eerste etage van het tehuis. Vanwege de rookontwikkeling werden 7 appartementen geëvacueerd, maar de bewoners konden nog dezelfde avond terug naar huis. In het gebouw was na de brand vooral sprake van rookschade.
Een speciaal bedrijf heeft het pand daarom grondig schoongemaakt. De toedracht van de brand is dus nog niet bekend. Uit respect voor de nabestaanden willen de politie en de zorgorganisatie daar op dit moment nog niets over kwijt. Ja, de kogel is door de kerk. Scherpenzeel en Barneveld worden samengevoegd tot één gemeente. Dat heeft de provincie vandaag bekendgemaakt. Op het provinciehuis in Arnhem is onze verslaggever, Ellen Kamphorst. Ja, Ellen, het heeft wat voet in aarde gehad, maar dan nu toch een opgelegde fusie, hè? Ja, Scherpenzeel wilde heel graag intensief samenwerken met Barneveld, maar dat zag de gemeente Barneveld niet zitten. En zo zei het provinciebestuur, toen lag de bal dus bij ons. En zij hebben besloten tot deze fusie. Jan Markink, de gedeputeerde hier van de provincie Gelderland, die zei, Barneveld heeft veel dorpen, Voorthuizen, Kootwijkerbroek, andere dorpen. En Scherpenzeel past daar prima bij, ook in het dorpenbeleid dat zij al hebben. En dat willen we verder uitbreiden, dus dat die dorpen meer zeggenschap krijgen over hun eigen voorzieningen. Ja, Ellen, met name Scherpenzeel zag eigenlijk die fusie niet zitten, hè? Wel samenwerking. Die zullen niet blij zijn met dit besluit. Ik heb ze kort gesproken en ze zeggen echt heel erg verontwaardigd te zijn. Zij hadden gewoon heel graag zelfstandig willen blijven en zijn er ook van overtuigd dat dat prima had gekund. En zeggen ze dat dorpenbeleid, ja dat klinkt leuk, maar een zelfstandige gemeente kan toch echt het best beslissen over haar eigen voorzieningen. Nou, provinciebestuur, die is er dus over uit, maar de gedeputeerde staten moeten ook nog beslissen. En daarna komt dit ook nog voor bij de Tweede Kamer en bij de Eerste Kamer. Dus het definitieve besluit is nog niet genomen, maar vandaag is hier in ieder geval de kogel door de kerk. En zullen Scherpenzeel en Barneveld, als het aan de provincie ligt, één gemeente worden. Goed, Ellen Kamphorst op het provinciehuis, dankjewel. Ja, meer nieuws over de fusie tussen Barneveld en Scherpenzeel vindt u op onze site gld.nl met reacties en alles daarbij. Schapenboeren vinden het waarschijnlijk geen fijn plaatje. Maar wolvenliefhebbers die zijn verrukt van de haarscherpe beelden van de wolvenfamilie. Dit zijn beelden die hebben we nog nooit eerder gehad. Zo mooi, die beelden van het gezin, een wolf die nog even lekker in de camera kijkt. Een steenmarter heeft er vanochtend vroeg in een onderstation in Borculo voor gezorgd dat een groot deel van de Achterhoek geen elektriciteit had. Zo'n 11.000 huishoudens in het oostelijk deel van de regio zaten korte tijd zonder stroom. Het komt vaker voor dat dieren stroomstoringen veroorzaken. De steenmarter in kwestie heeft het incident niet overleefd. Het dier is waarschijnlijk over een rails met een hoge voltage gelopen en heeft kortsluiting veroorzaakt. Volgens netbeheerder Liander had het beestje hier niet moeten kunnen komen. Er wordt nu uitgezocht hoe dat toch mogelijk is geweest. Justitie heeft 2,5 jaar celstraf geëist tegen de 38-jarige eigenaresse van de voormalige zorgboerderij Vergeetmenietjes in Wichmond. Ook moet ze een verbod krijgen om in de zorg of met kinderen te werken. De vrouw zou ontucht hebben gepleegd met twee cliënten. Verdachte heeft op forse wijze letterlijk en figuurlijk misbruik gemaakt van kwetsbare personen en is puur voor het eigen gerief gegaan. De vrouw ontkent de beschuldigingen en zegt dat de slachtoffers haar kapot willen maken. Ze geeft wel toe een seksuele relatie te hebben gehad met het mannelijke slachtoffer. Zorgboerderij Vergeetmenietjes ging in 2018 dicht nadat de inspectie en de GGD onderzoek hadden gedaan en een vernietigend rapport naar buiten hadden gebracht. Ja, en bijzonder goed nieuws voor de Graafschap. Vandaag tekende hoofdsponsor Agri Biosource een contract dat het bedrijf 10 jaar lang aan de club verbindt als sponsor. Het bedrijf blijft in ieder geval ook komend seizoen hoofdsponsor van de Doetinchemse Club, ongeacht de divisie waarin de superboeren dan uitkomen. Algemeen directeur Hans-Martijn Ostendorp van de Graafschap rept over een unieke samenwerking. En hij zegt dat de verbintenis getuigt van grote clubliefde. Het bedrijf is al vele jaren sponsor en siert sinds 2019 het shirt van de Graafschap. Deze zomer ging de sauna Putten na 50 jaar failliet door de coronacrisis. Maar de 82-jarige eigenaar die wil niet stoppen. En dus gaat, als het weer mag, de sauna gewoon weer open. Dit is het enige geluid dat je hoort op een saunaterrein in coronatijd. Deze zomer ging het saunabedrijf failliet. De gebouwen en grond bleven wel in handen van de 82-jarige Hans Lebbing. En hij kocht de inventaris terug, zocht partners en hakte de knoop door. Hij gaat door. Zonder sauna vind ik het leven eigenlijk niet interessant.
Ik kan wel als huurbaas, dat zei de accountant nog, van nou, je kan toch gewoon huurbaas zijn, joh. Ja. Ik zei, joh, man, daar ben ik veel te jong voor, man. Ik wil gewoon meedenken en meedoen. En gloorde u ook, Sani? Nee. Met twee frisse vijftigers, die zijn toegevoegd aan de directie, en oud personeel dat staat te trappelen, is het alleen maar wachten tot de sauna's weer open mogen. Als je gewend bent dat er een paar honderd mensen hier op een of andere manier bivakeren, en nu zijn ze allemaal weg, hè, dus dan is het eigenlijk soms bedrijf dood. Tonnen euro's zijn de afgelopen jaren in rechtszaken gaan zitten. Lebbing wilde uitbreiden. Een buurman en de gemeente zagen dat niet zitten. En nu mag hij van de gemeente toch een nieuwe opgietsauna bouwen, mits hij een paar gebouwen verwijdert. Deze gaat weg. Volgens Lebbing komt dat omdat de gemeente nu eindelijk inziet dat ze ondernemers moet ondersteunen. Ja, natuurlijk ben ik er blij mee. Ik heb er jaren voor gevochten en toen kon er niks. En nou, gelukkig kan het wel. Eigenlijk door corona kwam dat eigenlijk. De nieuwe sauna komt eraan. En de bezoekers zijn over een tijd vast ook weer welkom. Het enige wat Lebbing nu nog nodig heeft is nog meer geduld. Ja, Nederland houdt de adem in voor de persconferentie van premier Rutte vanavond. Iedereen vreest de verlenging van de lockdown. Voor veel mensen verschrikking en niet in de laatste plaats voor ondernemers. Maar in Wijchen heeft de middenstand de handen stevig ineengeslagen door als één warenhuis de klanten te bedienen. Een beetje à la bol.com. En het loopt als een tierenlier. Dat middenstanders bezorgen aan huis is ondertussen niet meer zo bijzonder. Kijk eens. Maar in Wijchen werken de middenstanders in het centrum vergaand samen. Ik heb een schoenenzaak. Ik heb een damesmodezaak. Een damesherenmodezaak. Ik heb een echt bruin café. Eten, ja. Een etenvé. Ja. Al hun spulletjes kunnen via een gezamenlijk punt gekocht worden. Alle kanalen die de klanten zelf benutten, dus of dat nou Insta, Facebook, appen, videobellen, de webshops, nou, welk kanaal je ook wil, daar kan je bestellen en binnen no time staat het voor je deur. De ondernemers bezorgen diezelfde dag nog aan huis tot liefst 350 adressen per dag. En de Wijchenaren zijn er blij mee. Ik vind het gewoon fantastisch. Ik ben heel tevreden. De gezamenlijke verkoop loopt dan ook als een trein. We zijn sneller dan Amazon, we zijn sneller dan Bol.com, we zijn gewoon sneller dan menig internetbedrijf. Samenwerken, dat maakt je sterk en daardoor kan je overleven. En voor het eerst is de wolvenfamilie op de Veluwe volledig en haarscherp op beeld vastgelegd. De familie, bestaande uit 8 wolven, trok zondagochtend langs een van de camera's van de zoogdiervereniging. Wolvenexpert Glenn Lelieveld kan zijn geluk niet op. De hele familie in één keer op beeld hebben we nog nooit eerder gehad. Haar fijn zondagochtend, alsof ze op weg zijn naar de kerk bij wijze van, zien ze gewoon prachtig op beeld staan. Ja, magnifiek. Ja, hier zie je dus waarschijnlijk een van de oude dieren, waarschijnlijk de moeder, vooraan lopen. Gevolgd door het andere oude dier, waarschijnlijk dus de vader, hier op beeld. En dan vervolgens komen de jaarlingen, of de jonge wolven die dus in 2020 zijn geboren. Ze zijn nog nieuwsgierig, zoals je ook hier goed kunt zien. Er zijn nog wat speels. Ja, je ziet hier waarschijnlijk twee broers die door de hei gaan rollenbollen. Om vervolgens weer achter de ouders aan te lopen. En dan een stukje later komen de jaarlingen. Dus eigenlijk de pubers van 2019. Waarvan dus een jaargenoot, een zusje, nu is gevestigd op de Zuid-Veluwe. Voor ons is dit heel erg waardevol om door te hebben van hoeveel leden telt deze roedel op dit moment. He, dus aan het begin van het paarseizoen, dat is in januari, februari. En dan weten we dus ook als wij bijvoorbeeld beelden ergens in de zomer hebben, hoeveel jongen er geboren zijn. We zien dus ook nu 2 van de jaarlingen. We wisten niet nog hoeveel jaarlingen aanwezig zijn. Of hoeveel van de welpen van 2020 de winter goed in zijn gegaan. Nou ja, al deze dieren zien er zo ontzettend goed uit dat dit wel een ontzettend topgebied moet zijn voor wolven. Krijgt u nog het weer van Weerplaza. Vanavond en vannacht is er een afwisseling van opklaringen en wolkenvelden. Later in de nacht kan een enkele bui vallen. De temperatuur ligt iets boven het vriespunt en daarbij staat een matige westenwind. Morgen dan schijnt af en toe de zon, maar er trekken ook enkele buien over. Later op de dag raakt het vanuit het noorden geleidelijk bewolkt. En bij een afnemende wind wordt het ongeveer 4 graden. Kijk ook nog even vooruit. De dagen na morgen dan wordt het licht winters weer met geregeld zon, afgewisseld door wolkenvelden. Overdag komt de temperatuur nog iets boven 0 uit en in de nachten dan vriest het licht tot matig.
En dit was het Gelders Nieuws. Op onze app en onze site leest u onder meer dat tegen de activisten die ervan verdacht worden een beeld uit het Afrika Museum te hebben gestolen, boetes en voorwaardelijke celstraffen zijn geëist. Het hele verhaal leest u op gld.nl. Ik wens u nog een fijne avond.